ben heel blij dat ik dit project vandaag kan presenteren. Het is een project in samenwerking met Monumentenfonds. En we zijn ongeveer al een heel wat jaren ergens mee bezig. Het is zo dat dit project is begonnen vanuit een vraag om monumenten en de binnenstad te verbeteren. En dit is eigenlijk de eerste uitwerking daarvan. Het is een monument wat eigenlijk ontstaan is als hoofdkantoor van de olieraffinaderij. En dat is nu gebruikt als kantoor, maar daar zit dus een hele geschiedenis aan vast. Dit hele terrein waar we nu staan was een hele grote olieraffinaderij. Samen met die van St. Nicolaas was Aruba dus de grootste olieproducent van de wereld tijdens de Tweede Wereldoorlog. En ja, omdat dat soort verhalen heel belangrijk zijn voor mensen, voor jongeren, maar ook voor ouderen en ook zelfs voor toeristen, heel interessant, hebben we dit project geïnitieerd. Wat jullie zien hier is een aantal ventielen van de raffinaderij, die dus gebruikt werden op dit terrein. Er is verderop ook een installatie met oliepijplijnen die een projectie op het pand geven met zeg maar de werknemers van destijds. Als je deze straks aanraakt, hoor je de geluiden van destijds, van de raffinaderij, van de mensen in de kantoren. En ja, wij hopen en denken dat mensen daardoor geïnspireerd raken en dat Aruba meer te bieden heeft dan alleen maar het strand. Nós estamos muito orgulhosos que nós podemos apresentar a primeira fase do nosso projeto de Eagle History Tour. Está dia especial, do a dia 16 de fevereiro, e precis 82 anos passados, Aruba foi atacada na guerra de Duas Guerras Mundial. Doko Aruba está produzindo hope de fuel para Allied Forces. Então, ja, isso aqui é o efeito riba Aruba, riba mundo. A refineria que a produzir basta de fuel, nós temos dois. Então, tursa de Lago refineria, pero é de Eagle, está tiki lubida. Então, há 6 anos passados, nós começamos com projeto junto com estudantes da Hogeschool Rotterdam para enfocar mais riba a refineria aqui, o qual está resta, o qual está visível e as locations que está muito importante para a história. Então, tudo isso culmina para nos apresentar audio tour que o tour ainda por seguir em 4 línguas, Nederlands, papiamento, inglês e espanhol, para saber um pouco mais de nossa história. Qual é interessante para nós mesmos aqui na Aruba, mas também para os visitantes, para os turistas. E de duas coisas que nós começamos a desenvolver, que nós apresentamos é uma obra de arte, light object, aqui na oficina de DRH, que está em main office de Eagle Refinery em tempo aí. Então, depois de AUE, nós esperamos que nós possamos com mais projetos no quadro de Eagle Refinery, de Eagle History Tour, e nós lo apresentamos durante aqui.